je werkt met de koeien en ik vind koeien heel leuk. En het is meestal wel gezellig als je met z'n tweeën bent. En het is gewoon leuk werk om te doen. Je bent druk bezig en je verveelt je eigenlijk niet. Want melken, het is net een baantje dat al die leeftijdsgenoten graag gaan willen. Nee, dat denk ik ook. Maar nou ja, er zijn niet heel veel meisjes, maar het is toch wel steeds meer. Nou, ik ben ook niet van de boerderij, maar vroeger kwam ik wel vaak op de boerderij. Dat vond ik leuk om te doen. Dus. Hoe kwam het er dan bij als je zelf net van de boerderij komt? En mijn beste vriendin die woont op de boerderij, dus zo kwam ik daar. En sinds vorig jaar heb ik voor het eerst gemelkt. Ja, dat is behoorlijk dreig om Sanningen te vinden. Ja, AB had er heel veel moeite mee om mensen te vinden. Nou ja, je moet soms zelf via Facebook of social media beziek je te vregen om mensen te komen. En nou ja, dit filmpje dat hier toevallig zelf een advertentie op Facebook, via Facebook zet. Nou ja, dat zie je net vaak. Als nou gewoon die het zelf zo graag melken willen. Want het is dreig om daar rond te komen als ook mensen. Dat is simpel zo. Ja, hoe kan dat nou? Ja, ik weet het ook. Nou, misschien had de jeugd, als je wel een hele dag werkt, als je zegt jongens leren dat ze vrije tijd had, ze wat oordogen, dat ze geen centen meer bij hoeven verdienen. Ik weet het ook net wat precies het probleem is. Maar het is valt me via AB en voor u nog steeds groter een probleem om melkers te komen, ja. Het is juist ook omdat er een krapte komt op de arbeidsmarkt. Dus ik jongens die bijvoorbeeld gewoon de passie in en weer wel bij een boer werken, nou ik ergens oors te plakken in. Omdat ze oors een peroen melken, dan thuis zitten en dan middags weer opkomen om weer een peroen te melken. Kan nou ik ergens oors volledig gewoon de slag. En dan werken ze soms van zo'n tot 5 jaar en dat spreekt dan ik een heel prettig meestal hoor. Ja, dat part-time, eerst maar even, dan jongens even, dat spreekt me zo minder om. Het kan wel voordelen hebben, dat je jongens daar je even andere dingen dan kennen, maar het past net bij iedereen. En dus zie je hem ik misschien orengroepen nou? Absoluut. Merk ik dat we een part-time vrouwen aan het werk krijgen, die bijvoorbeeld thuis bij gaan en die zeggen van wij kennen bijvoorbeeld die piekmomenten van dat melken, kunnen we een oppasregeling dat we dan zeggen van wij pakken dat melk op en die vinden het over het algemeen heel mooi werk. Nou, hij is een groot tekort aan melkers. Is dit iets wat jou echt van een echte beroep gedaan wordt? Nee, ik vind het hartstikke leuk om te doen om erbij, maar ik wil graag veearts worden later. Dus, En hast dan wat om deze ondervinding? Ik vind het leuk om te doen en ik denk niet dat ik er later heel veel aan heb, maar als ik ooit nog hier iets mee zou willen doen, dan heb ik dit maar als ervaring.